één ding is wat mij het afgelopen jaar nog meer thuis van heeft gemaakt, dan was het niet de ruzie tussen Peter en Peggy, nog de scheiding tussen Rozitska en Waldek, of de dood van Jens. Maar wel... Slurfkes. En je mocht 3 keer raden wat ik daar vandaag in ga maken. Pannenkoeken! Lekker. Je begint met in een grote kom alle ingrediënten te zeven. Dus bloem, zout en vanillesuiker. En in een kommetje ga je 3 eieren losklutsen. Maak ze kapot. Ik maak ze alle 2 kapot. Het zijn wel 3 eieren, hè, Peggy. Voeg de eieren samen met de melk en het slurfje toe aan de droge ingrediënten. Melk. Please, my dear. En je klopt het als je op een glad beslag hebt. Dat loopt gelijk een trein, wat zeg ik? Gelijk een TGV. Dat beslag laat je nog onder een handdoek ongeveer 30 minuten rusten. Nu, dat is belangrijk, want in bier zit er gist. En omdat we hier geen bakpoeder in onze pannenkoeken gebruiken, maar wel gist, is het belangrijk om die gist wat te activeren en dat beslag goed te laten rusten. Eens dat je beslag 30 minuten gerust heeft, dan mag je die handdoek daarvan afdoen en dan mag je nog een klein scheutje melk bij. Oh nee, dan moet er ook nog één. Ja, Julia, toch wel. Mocht je de pan op het vuur zetten en er een beetje boter bij doen. Dus eens dat uw boter op uw pan gesmolten is, gaat ze daar zo'n volle polypot beslag in gieten. Het is belangrijk dat je uw pan dan direct gaat rondwalsen, want zo krijg je een flinterdunne, lekkere, zalige pannenkoek. Dus je bakt die pannenkoek langs één kant goudbruin en je kunt dat zien als je die pan moet omdraaien. Dat is dus als er belletjes langs de bovenkant verschijnen. Nu, als je pannenkoeken aan de pan blijven plakken, dan moeten er iets om doen. Dat is waar, Nancy. Dan staat dus ofwel je vuur te hoog, oftewel gebruik je te weinig boter. Dus je moet letten dat je 1 van de 2 zeker niet doet. En zo krijg je de perfecte pannenkoeken. En eens dat al je pannenkoeken gebakken zijn, dan is er nog maar 1 ding te doen. Ze allemaal opeten. Studenten moeten goed eten. Mens sana in corpore sano. Nu ja, corpore sano is nu wel niet op dit moment het geval, denk ik. Wauw. Hey, klonk dat nu mega fantastisch of klonk dat nu mega fantastisch? Ja, dat klinkt fantastisch, Jens. Was dat nu niet juist, Spring?